Schiphol betekent miljoenen passagiers. Al die mensen op tijd aan boord krijgen, vergt een strakke planning. En soms een olifantenpaadje. Ik heb er wel eens van gehoord. Olifanten. Kleine shortcut nemen. Paadje. De boel afsnijden. Want dan is een olifantenpaadje gewoon een strategisch instrument. Eigenlijk een van de middelen om de reizigers te helpen en de doorstroming op gang te houden. In deze serie duiken we in diverse vakgebieden binnen Royal Schiphol Group. En ontmoeten we de professionals die er samen voor zorgen dat Schiphol 24/7 blijft draaien. Deze keer stappen we in de wereld van operations, waar Hedy en zo'n 1000 collega's de boel operationeel aan de gang houden. Zeg, Hedy, zo'n olifantenpaadje, dat is toch gewoon voordringen? Nou, maar het is geen voordringen, zo moet je het niet zien. We willen gewoon dat mensen hun vlucht niet missen. Dus het is in belang van ons allemaal dat passagiers gewoon een aansluiting halen en naar een volgende bestemming kunnen gaan. Hedy werkt bij Passenger Flow en richt zich op het optimaliseren van de reizigersstroom. Tienduizenden reizigers per dag. Doel 1, constante flow. Ja, precies. Het is een kunst om, als er iets aan de hand is, om de impact zo klein mogelijk te houden. En die flow dus doorgang te laten vinden. Maar niet ten koste van alles natuurlijk. Ja, veiligheid is voor ons de hoogste prioriteit. We controleren passagiers, we controleren vracht, we controleren bagage. Dat moet altijd zorgvuldig. Daar gaan we geen risico's mee nemen. Dus steeds de balans zoeken tussen veiligheid en snelheid. Ja, dat is een mooie uitdaging inderdaad. Het monitoren van alle vliegtuigen, reizigers en bagage gebeurt 24/7. Onder andere vanuit het regiecentrum. Drukke boel. Dat gaat de hele dag door, ja. Er komt van alles hier aan telefoontjes binnen. Ah, dit is Alex. Goedemiddag. Storingen, meldingen, vragen. Ja, het is heel hectisch. Met z'n allen moet je zorgen dat die operatie draait. Dus dat is het mooie, dat je met z'n allen hetzelfde doel hebt. Logisch. Operations is ook verantwoordelijk voor wie vliegt wanneer en vanaf waar. En Jannes regelt dat voor ruim 100 luchtvaartmaatschappijen. Pittige klus, of niet Jannes? Ja, dat klopt. Om die hele keten inzichtelijk te maken, moet ik weten wat gebeurt er op andere luchthavens, wat gebeurt er binnen het luchtruim en wat voor effect gaat dit hebben op Schiphol. En wat is dan de grote uitdaging? De kunst is een oplossing bedenken voor de hele keten, waarbij je niet één partij voortrekt. Hé, maar even wat anders. Je bent ook ijsbeer. Ja, correct. Cool. Vertel eens. IJsberen zijn eigenlijk collega's die voornamelijk op kantoor werken en als een soort van bijbaantje sneeuw gaan ruimen in de winterperiode. Ik als ijsbeer ben er verantwoordelijk voor dat een stuk platform ijsvrij wordt gemaakt. Even achter het bureau vandaan, even weg van de planningen. Ja, is de dynamiek van de operatie. Het is waanzinnig leuk. Snap ik wel. Succes. Zeg, Hedy, operations gaat 24/7 door. Wat vind jij het mooiste moment van de dag? Mijn favoriete dienst is de vroege dienst. Dan gebeurt er het meeste. Dan is het druk, dan is het hectisch. Fantastisch om zo dicht bij de operatie te staan. Daar hou ik van. En waarom juist hier, op deze plek? Schiphol bruist en Schiphol zit in mijn hart. Het is altijd dynamisch, het is altijd reuring, dus daar word ik blij van. Klinkt goed. Dankjewel, Hedy. Vind jij het ook leuk om alles op rolletjes te laten lopen? Kom dan werken bij Operations.